Let je hem gaan, vriezen, vriezen, let je hem gaan. Blijf net zitten stil. Deze weken ben we een hele week lang, alle dagen, bij Frieske Muziek in Eersterik. You'd give my channel naar Kees Alm. Mient en mient, gin ik mij. Net een Amsterdam of zo. Net een verdient een beetje. Ik weet nou nog wel ongeveer wat er bedoelt, maar... Vervolg je door de Veeman de berg op. Ik ben 21. Onvoorstelbaar. Hoezo? Nou. Kist toch best heel erg, een beetje goed oppassen. En Herman, git ik mij. Ja, we zijn bijna 30 jaar getrouwd geweest, beide voor de tweede keer. En dat was zo geweldig. Voor het optreden in de bergen met al het apparatuur in de skilift. Zit je erin? Dat is een toverdoos. Ja, dat is de toverdoos. Ja. Leo en Klaas moet wel een beetje opzitten, want ze hebben maar Jelle loeken. De baasbox die passen er net in, maar deze kind krijg ik. Herman is een Grijslander en wat docht hij op een Frieske muziekreis? Mijn vrouw, Lineke, die was 30 jaar geleden al lid van Tjoch. En in al die jaren, bij alle muzikanten schreef zij recensies voor het Tjochblad. Helaas is ze overleden. Maar die liefde voor die Friese muziek heb ik met een paplepel ingekregen. Ja. Die müssen wir zusammen hinein und dann musst du nach oben fahren und mit ihm nach Hause. Ja. Musst du ihm helfen, ist der Groß. Die moet nog naar boven om hem helpen te lossen. Maar die denken we nog inhalen. Dus we zorgen wat skip eraan. Ja, ich bleib stehen. Voor de wissegiet zetten ze de hele skilift maar even stil. Klaas, de audiobaas, had een nieuwe mengtafel, maar ja, past dat ding in een skilift? Vinger erbij. Vinger erop. Bevor der den Duschstab Morgen, volgend moment. Want Herman, jou binnen je mooi witje, een vriendinnen? Wat zeg je? Jou binnen je mooi witje? Nee hoor, Oh, je binnen hier alleen? ik ben alleenig. Ik heb haar vorig jaar getroffen en ze is weer mee. Nee. Hoe vind je dat om alleenig hier te wijzen? Ja. Het is net over. Want wanneer is jouw vrouw verstonden? 20 juni 2012. Dat is kwartlien. Ja, 2 jaar. Ik kun je er een beetje om wennen. Nee, nog niet. Nog niet. We zijn bijna 30 jaar getrouwd geweest, beide voor de tweede keer. En dat was zo geweldig. Maar zullen we het daar niet over hebben? Nee, wil je net op praten? Ach jawel, maar daar hoort een ander ook allemaal. Ja. Ik ga er goed mee om. Ik biljart 2 keer in de week. Maandagavond, dinsdagavond. In het seizoen, woensdags. Of muziek. Of midgetgolf. Minigolf heet dat eigenlijk. Minigolf. Ik moet wel zeggen dat het geheugen ietsje minder wordt. Dat zijn van die seniormonumenten, hè? Momenten. Maar vergeet niet dat die 77 jaar je hersenen heel wat opgeslagen hebben. En dan moet je steeds weer terughalen. Hey, maar is het nou iets zo dat je hier een nieuwe leefde moet kennen op zo'n reis? Nee, daar sta ik niet bij stil. Nee? Nee. Nee. Wat zou het kennen? Dat zou ik kennen. Ik sta er wel open voor. Ja. Maar dat moet je hier niet. Als ik iemand tegenkom, dan hoop ik
dat het wat in de buurt is. Ik kwam eens van de morgen in. Ik dacht, verrek, die zit nog in die tas waar het fotostel in zit. En die tas, dat heet mooi. Ik denk, die zet ik daar, vergeet ik het tijd, want we beginnen Swarovski daar. Maar dan zet de ingang van Swarovski die er ik voor op. En dan zeg ik direct geen nee. Zoveel ben ik wel. En ik denk ook wel dat mijn vrouw dat heel erg goed gevonden zou hebben. Vast. Je maakt het terug. Je moet door. Je moet er terug, zeg ik. Ja. Wist je klaar? Ik ga mijn broek omhoog zeker. Oh. Dan best altijd te dreig. Oh, deze door de vijfde, jongens. Ja, nou zit ik er al ver. Kom maar. En wat gaat in? Oh ja, zo. Hij moet dat draaien worden, yes. Nee, dit is geen hier en hij kan draaien. Oh, alleen maar kantelen. En dan kan ik... Zo. Bang wezen voor wat orende van fine. Lang lezen over de helske discipline. Levensleidsam in de leer. Dan bestond die zelfs niet meer. Ik loop dat ik altijd bij die blauw. Ik loop dat ik altijd van die leeuw. Leeuw en werd erbij als boter in de brei. Ik loop dat je mij. Herman is een goede kunde van u die bij een heel soort optredens altijd aanwezig is. Hij is een fan en daarmee zet ik het terug wat er met zijn vrouw together die is een aantal jaren verliezen verstaan. Maar die volgen ik heel goed die Friese muziek. Hij speelt op een moelharp en dat doet er heel leuk en dat is natuurlijk altijd leuk om met elkaar wat te doen. Dus vorig jaar beginnen we spontaan wat aan het spelen. Friese evergreens. En dan komt hij erbij zitten en dat er mooi. Ja, leuk. Zo hebben we de vijfde troubadour wezen willen. Nee. Oh. Nee. Het is ten eerste net een man die het hem zo op een vakgrond stelt. Nee. Dus dat kan ik me net voorstellen dat hij dat wil. Ten tweede is hij ook net met teksten of zo. Of leert een maatje of zo. Maar mij spelen is gewoon iets van je delen dingen met elkaar. Dat jou het best van kijk bij hem wel denk ik. Hij vindt het leuk om met oren te spelen. Ja. Dat is altijd leuker als alleen. Tot straks. Tot straks. Jodelahuti. Zo heb ik het geleerd, hè? Ja, dat was helemaal oer. Vorig jaar had ik pannen. Toen ben ik op mijn eentje naar boven gewandeld. En toen was ik halverwege dat plateau. En toen werd ik onwel, had ik geen adem meer. Toen heb ik een poosje op het bankje gelegen. Ik had geen water bij me, geen telefoon, niks. Een beetje onverstandig, Herman. En toen naar beneden was het nog moeilijker dan naar boven. Dat was echt mijn rem. Lieneke, ja. En dat vergeet ik nu wel eens. Nu ben je een beetje grenzenleers. Ja, een beetje ADHD-achtig soms. Ja. Lieneke zei, Herman, rustig. Nou, dat was weer goed. Ja, dan komen de muzikanten. Hoi. Hij goed slaapt? Ja, prima. Mooi. Je mek? Ja, als een barg. Goed bliksem. Nee, niet bliksem, maar een barg. Ja. Met de troubadours hebben we dus een repertoire gebouwd. Massivjouwen, dat vind ik wel heel uniek. Het wie net versken van die en versken van die. Nee, we screunen ze massivjouwen. We willen een idee van hier of daar en daar gaan we dan mee aan het werk. En nou, de plaats heeft wel 12 of sectie van die liedjes, dan kunnen we het ook wel op cd zetten. Ja. Ze hebben er dus 2 cd's op. En dat zou best wijzen kunnen dat we een heel soort nieuw repertoire hebben. Dat het dan eens een te redden komt. Nou is dat politiek correct, wat dat betekent weet ik net correct. Ik geef me de voor mij de muiten mij.
haast op in, dit land is vol. Dan praat ik onder uit de hol. Stiekem maakt er ik niet twijfels bij. En in de kroeg, waar wij gisteren net. In centrum wil ik samen kwijt, de grote toast nog net. Laat ik bijwerken. Als de meesten robben zelf aan zo'n apparaat. Wie de ken me niet meer schillen, ik ren mijn eigen pad. Ben consequent, inconsequent, behelpswaardig en attent. Een goed betekent ik net uit de wei. Een mooie vrouw, dat liegt het wat, vreeg u hart dan het hemd van God. En stiekem kom ik dan met dichterbij. Die mooie praatjes en de feesten. Nou ja, ik ben altijd mijn muziek aan het spelen geweest, maar op een heel amateuristisch niveau. En dat ben ik net van doel om dat te verhoren. Dus ik ga nooit er afhankelijk van wezen worden. Qua inkomen. Ik had het idee van dat is leuk om te doen, maar dan wil ik er zelf ook liegevolle aardigheid doen als de meesten het verdocht. Ja, door heb geen ambities. Ja, maar ja, dat is ik net slim. Nee, maar zo vult me elkaar ook aan. Door die remt dus misschien wel eens wat af. Of die zet dus wel eens met 2 voeten op de grond. Ja, dat is goed. En andersom moeten we door misschien wel eens een schop onder de kont. Ja. Maar... De drive die dik viel uit mijn muziek is gewoon wat ompelen. En ik hou van heel soort muziek. Dus ik vind het heel leuk om andere soort muziek te doen. Dus zit ik stiekem in een hoekje wel klassieke gitaar te oefenen. En hebben we vorig hier bijvoorbeeld een Missa Criolla in het Friesk. En dat is de Zuid-Amerikaanse muziek en dat vind ik prachtig. Dus dan start ik me daar even wat in. Maar ik zal nooit erin uitblinken. Het blijft altijd op een bepaald niveau hingen. En daar ben ik dan wel tevreden mee. Dat is voor mij helder. Herman neemt ook de skilift. Leuk. Mijn opa. Maar die houdt er niet eens mee op. Oh jee. Nou, we zwaaien hebben en weer. Word je zeeziek van. Mijn opa die heeft... Nou, het gebeurt niet vaak. Hé, maar ben je helemaal niet bang? Nee joh. Waarvoor? Echt niet? Waarom? Er kan niks gebeuren. De man van Margreet werkt bij de skilift en ziet in het complot. Hij is niet kapot. En die zet de Fruus voor het verhaal de lift even stil. Nou ja, dan zitten we hier toch hoog en droog. Ja. Als laatste. Maar zo was het verhaal van die balalaika. Ik haast mijn zin krijgen, hè? Ik zeg, ik haast mijn zin krijgen. Dat akoestisch. Ja. Hij het spel vergeten, hè? We zijn heel boven gekomen, dus niks aan de hand. Als ik goed slept? Ik heb wel goed slept, ja. Oké, je bent wel weer fit. Nou ja, redelijk. Ja, zeker. Ja. Maar ik krijg vlinders in mijn lief, hij is geen samen lief. En daar ben ik nemmen. Zonder remmen. Zonder remmen. Daar ben ik nemmen, zonder remmen. Juist. Anneke Douma zet de sale ook nog even op zijn kop, maar een van haar hits. Dan krijgt de groep ook nog een traditionele maaltijd in een keezalm.
kaas. Was het met kaas? Ja. Je mag natuurlijk wel kaas in verder hebben. Het ziet er lekker uit, hè? Heel goed. Ja. Gaan we aan naar kijken naar. Goeie. Hé, Mien. Jawes. Hoe is het al een keer? Ja, mooi hè? Ja, geniet wat meer, want dat is de jongste van het spul. Ja, en dan geniet van. En dan soms goed als je pakken. Ja, dat heb ik al lang aanneust. Ja. Maar pakken zijn koffie, dan vliegt hij hoor. Ja. Dat is heel goed. Maar dat heb ik gezellig even op pakken. Ja, heel gezellig hè? Ja, super. Wie ben je gewoon gezellig met je beiden? Wie haal ik maar in de gaten, dat valt wat af. Ik ben wat meer gaan halen beiden. Daar hebben we great eigenlijk nog. Ja. Is de man kan bezig te worden, jongen. Ik ben er Ja, in de water. Ja. Meer even naar roken gaan, jongen. Ik zeg meer even naar roken. Ja, even meer. Net zo dan. Is het door voor? Is het door? Nee. Nee, dat weten we wel. Ja. Paak had Trajelien een broer te hoorn. Ja, het water eigenlijk. Ja. Ja, daarmee is ze me verstaanbaar. Ik weet dan nog wel ongeveer wat het bedoelt, maar voor mensen is het wel heel erg lastig om te, om zeg maar naar te gaan wat ze zei. Maar dat deed je wel mooi, hè? Ja, dan mooi, natuurlijk. Je is niks vlak. Nee. Wat ga je wel leveren? Ja, joh, op spiezenmat dan maar tussen. Vlak. Vast. Ja. Je zijn net een woord pissen hier net, hè? Dat moet je net. Dan kun je net fietsen. Nee. Nee. Dat is Nee. net een woord. Misschien bij een elektrische fiets nog wel. Dat is nog wel, ja. Ga je die erg mee? Nee, nog niet. Dan nog een auto. Auto. Ja. Maar je fietst nog wel? Nou, net voor meer. Ik zit net in een auto. Ja. Maar zitten boven. Ligt die op een auto dan? Ja. Ja. En wat voor auto ga je? Dat is bijna hetzelfde, denk ik. Ja, dat is dat bijna van de deel. Nee. Is dat Japaner? Dan komt uit Japan. Je gaat geen Trabant, of wel? Nee. Uit Japan. Uit Japan? Ja. Oh. Eén keer in de week kom ik mee pakken en dan, dan praten wij en dan zijn hier wordt zin om er een op vakantie. En, maar ik vanavond wat er alleen een net wil en hier zei ze van zoals ik mij wil. Ik zei weer dat we dat gezellig gaan. Ja, dus dan, ik weet echt wel ongeveer wat er bedoelt en dan ik heb wel eens mooie rijden met z'n beiden. Ja. Ik ben vroeger altijd bij paken, altijd wat ons hutje bouwen en de zaan en altijd met z'n beiden wat bezig. Mooi al qua zijn ambitie helpen kennen. Ik altijd wel gezellig met z'n beiden. Ja. Wat gaat zo'n weekend dan hut voorbij? Griet Wiersma, Anneke Dalma en de Fjouwe Troubadours zetten haar laatste nummer al in. Vannacht zie ik een vreemde dream, nee, een dream ik zag. Maar wat vonden we er eigenlijk van? Ja, sowieso de muziek, jongens, is geweldig gezellig. Maar die lift vond ik mooi, daar naar boven. Ja. En je hebt eigenlijk genoeg tijd weer om van jezelf even bezig te wezen. Het is net zo van hut naar haar vliegen. Dat is wel het mooie van deze reis. Ja. Ik heb nou maar Griet Wiersma en Peter Wilkes, denk ik. Ik heb daar wat meer zweren wat inbrengen, vind ik. Ja, het paken moet wel vrij lang goed aan het paken, maar ja. Gelijke tangen, ze bidden hand in hand. Haar wapens en haar oefens, die schieten ze op de grond.
Het is natuurlijk voor mij nieuw. Het Friese muziek gebeuren is voor mij we zeggen een uitdaging. Ik zeg, nou, dan gaan we ervoor geven. Ik ga kijken wat die mensen ervan maken. Nou, dat is echt geweldig. De liedjes zijn fantastisch. Prachtig mooie liedjes geschreven. Iedereen heeft zijn eigen stijl. En wat ze bij de mensen teweeg brengen, dat is echt geweldig. Ik dreamde van een grote ziel, mijn leerders in beteer. Ze schreeuwen op een document, wij vluchten in mijn leer. Mijn zuster die heeft een dier mij maken. En ik zei er eerst in en ik denk, nou, voorboeken. De vrouw die weet er al net mee is, maar tenminste eerst net. Later ook wel. Maar een hele mooie reis. Nou, het optreden van de artiesten, jongens, die fjouwen tegelijk. Er zit een heleboel ritme in en heel gezellig. Wij vrede zonder geweld und minder in wereld. Vannacht wie ik een vreemde dream, die dreamde ik zo. De hele raad die wakker is, mijn goede streep weer aan. Nou, de muziek, want hij geeft van mij. En nou, het oren gebeuren eromheen. En ja, goed, dat is wat er op tafel is dan. Friese bloed zo op, onnodig bloedje zie je. En boezje droog.